Partners van Heerlens DNA zijn gemeente Heerlen en provincie Limburg. Welkom bij een nieuwe aflevering van Heerlens DNA. Een serie programma's over Heerlen anders dan u waarschijnlijk gewend bent. Dat doen we vanaf het Pancratiusplein hier in Heerlen. En op de achterkant achter mij ziet u dat ze het evenement aan het opbouwen zijn voor het WK wielrennen. Het DNA van een stad. Het wordt bepaald onder andere door de bewoners, want zij maken een stad dynamisch en kleurrijk. En een van die bewoners heb ik als gast uitgenodigd en zij heeft weer een gast meegenomen. En de gast van vandaag is Amber Helene Rijssig. Welkom, leuk dat je er bent, helemaal vanuit Amsterdam. Ja, bedankt. Ja, als je denkt van wie is dat nou? Een korte introductie. Je schrijft gedichten, korte verhalen. En deze herfst komt geloof ik je eerste roman uit. Ja, dat klopt. In december komt mijn debuutroman uit. En begin volgend jaar mijn eerste poëziebundel met alleen eigen werk. Ik heb al eerder in bloemlezingen gepubliceerd. Ja. Dus... Maar je bent, ik mag je leeftijd zeggen, je bent 20 jaar. Je bent al een tijdje bezig met schrijven. Je bent tweede geworden geloof ik. Op je 17e al won je de landelijke Right Now, een schrijfwedstrijd. Ook de Limburgse versie daarvan. Dat is vroeg. Zat het altijd al erin? Ik ben op mijn 7e begonnen met schrijven. En ook met tekenen. Dat moest zich uiteindelijk een beetje uitkristalliseren of schrijven of tekenen de overhand zou krijgen. En op mijn 15e won ik voor het eerst de voorronde in Limburg van Right Now. Ik heb dus 2 keer in de finale gestaan. Ja. En op dat moment wist ik eigenlijk dat dit het echt zou zijn. Ja. En toen ben ik begonnen wist je met dat? optreden. Want dat schrijven dat is gebeurd hier in Heerlen. Want je komt oorspronkelijk uit... Heerlen ook. Ja, maar waar Heerlen? Want Heerlen heeft heel veel wijken. Ja, sorry. Het maakt niet uit. Heksenberg. Heksenberg. Dus daar in je studeerkamertje of studeerkamer is het begonnen allemaal? Ja, gewoon bij mijn ouders thuis. Bij mijn moeder. Oké, want nu in Amsterdam heb je ook een kamer. En we hebben daar een kort filmpje van. Dat wilde ik even de kijkers laten zien. Dus stel ik daar wat vragen over. Want ik vond het zo typerend voor jou namelijk. Even naar kijken. Mijn naam is Amber Helene Rijssig. En ik schrijf. Nou ja, ik durf op zich wel te zeggen dat ik schrijfster ben. In die zin. En ik heb een contract bij uitgeverij Prometheus. En in oktober van dit jaar komt mijn debuutroman uit. En begin volgend jaar, dus 2013, mijn eerste poëziebundel. Ik heb al eerder gepubliceerd. Ik treed op door het hele land. Op poetry slams, poëzie, avonden, middagen, literatuurachtige dingen. Ik ben ook wel eens festivaldichter geweest ergens. En op dit moment schrijf ik fulltime. Wat ik gewoon zo maf vond aan het filmpje was dat er heel veel, ik noem het maar even, chaos was. Heb je dat nodig om te schrijven? Was dat toen ook al en nu? Ik ben inmiddels verhuisd en ik heb geprobeerd in mijn nieuwe huis... Alles heel geordend te doen. Alles heel geordend te doen. En het lukt redelijk, want het huis is... ik heb alles wit gehouden en het huis dat je op het filmpje ziet is heel chaotisch. Ja. Maar dat komt ook omdat ik in onderhuur zat. Oké. En ik zag dat je een typemachine gebruikt. Doe je dat ook nog steeds? Je was met een typemachine bezig. Ja, dat komt. Ik heb geen printer. En dus als ik moet optreden en ik heb iets nieuws geschreven, dan moet ik het wel overtypen. En om de een of andere reden vinden journalisten het heel erg leuk dat ik een typemachine heb. Dus dan moet ik doen of ik er ook daadwerkelijk op schrijf. Ja. Je bent een jonge mooie vrouw. Je krijgt veel aandacht van de pers. Op het podium. Je bent een reizende literaire ster, wordt genoemd. Je moet volgens mij wel intens gelukkig zijn. Toch? Nee. Nee, niet? Ben je niet gelukkig? Nee, ik ben niet gelukkig. Maar ik ben wel blij met wat er gebeurt. Het is een soort van geschenk wel. En ik denk dat ik wel gelukkig ben met hoe dingen lopen. Maar ik denk niet dat ik gewoon als persoon zelf gelukkig ben. Word je dat wel? Ga je dat wel worden dan? Nee, ik denk ook niet dat het goed is om echt gelukkig te zijn. Ook om te schrijven niet. Want... Heb je ongeluk nodig om goed te kunnen schrijven dan? Ik denk het wel. Ik denk ook als alles op rolletjes zou lopen dat ik niet zou willen schrijven misschien. Of ja, ik wil wel schrijven, maar dat ik dan te veel zou af worden geleid omdat alles al goed gaat. En dat is toch een extra drijfveer om je te uiten. En ik denk dat uitingen alleen kunnen ontstaan door dingen die je ook meemaakt. Is een omgeving belangrijk daarvoor? Want je komt uit Heerlen, je bent begonnen met schrijven in Heerlen. Je bent nu verhuisd naar Amsterdam. Waarom ben je verhuisd?
Ik ben verhuisd omdat ik eigenlijk... mijn vaders familie woont in Amsterdam. Ik was alle vakanties daar. En ik weet nog toen ik heel klein was dat ik dacht van oké, ik ga hier wonen. Was Heerlen te klein dan voor jou? Is Heerlen te klein voor jou? Nou, het is heel dubbel. Van de ene kant wel en van de andere kant niet. Want ik heb het grootste nodig, maar ook het kleine. En ik vind het heel fijn dat ik daarin kan variëren. En dat ik ook de mogelijkheid heb om te kiezen van... ik wil nu in Heerlen zijn en in het vertrouwde... of in het grootste en het chaotische van Amsterdam. Maar carrière technisch gezien is het wel handiger ook om in Amsterdam te wonen. Omdat ik optreed en vaak heel veel moet reizen... En wat trek je dan toch nog terug naar Heerlen? Kun je dat uitleggen? Wat is dan dat DNA dat je denkt van dat is voor Heerlen, dat is voor mij belangrijk? Wat voor mij belangrijk is, dat als ik hier kom, dat het een soort van warm bad is. En al mijn herinneringen liggen hier, het opgroeien ligt hier. En het is eigenlijk teruggaan naar hoe ik me voelde als middelbare scholier. Je hebt nooit dialect gesproken, hè, overigens? Nee. Nee, maar ik ben afvragen, als je in Amsterdam bent, dat je kan niet horen dat je uit Limburg komt, CQ uit Heerlen. Zeg je dat wel? Ik zeg het wel en dan reageren mensen altijd heel erg gechoqueerd. Echt waar? En dan zeggen ze, hoe is dat nou? En dan zeg ik, wel leuk. En dan is het van, maar iedereen kent elkaar daar, toch? En de mensen vinden het heel absurd. Oké. Je komt met regelmaat terug naar Heerlen. Je hebt de site gezien van Heerlens DNA. Er zijn heel veel ideeën die daar verzameld worden. Je hebt één idee, heb je omarmd. En dat laten we nu even zien. Een leven lang leren is niet alleen het streven van de overheid. Ook Mirjam heeft daar zo haar gedachten over. Heerlen zet zwaar in op het scholings- en arbeidsmarktbeleid voor jongeren om ze op die manier voor de stad te behouden. Mirjam wil haar passie voor onderwijs inzetten en een schoolcafé in Heerlen realiseren waarin ieder op zijn eigen manier met onderwijs bezig kan zijn. Wat de redactie van Heerlens DNA betreft, een prima idee. Maar wordt dit idee ook omarmd door Heerlen? Schoolcafé-idee. Dat heb je omarmd. Maar eigenlijk had je kritiek erop, hè? Ja, ik heb het eigenlijk omarmd met de reden dat ik ook wel kritiek mocht hebben op dingen. Ja, natuurlijk mag dat. Tuurlijk. Vertel. Nou, ik las het en ik dacht dat is een heel leuk idee. Dat is heel leuk bedacht door iemand die daarvoor geleerd heeft. Ja. Als in pedagogiek. Ja. En ik denk zelf, omdat ik nog vrij jong ben en ook niet gigantisch lang van de middelbare school af ben, dat het helemaal niet werkt. Omdat ik denk dat dat soort dingen juist averechts werken, omdat het dan bedacht is. En juist doordat het bedacht is door volwassenen, gaan kinderen zich daar tegen afzetten. Ze gaan niet zeggen van, oh, dat is een heel hippe plek, want het is al voor ze bedacht. En ik denk dat dat soort dingen alleen maar onderling kunnen ontstaan in bepaalde sociale situaties. En ik denk niet dat het realiseerbaar is in die zin. We gaan het er voorleggen, want ze kijkt en achter de schermen, dus we nemen het mee en hopelijk doet ze er wat mee. Amber, wie heb je als gast meegenomen? Toon Heesemans. En Toon is bekend als directeur van Signe. En wat veel mensen niet van hem weten is dat hij ook een guerrilla art doet. Daar ga ik zo meer over vertellen. Ik heb Toon eigenlijk beter leren kennen toen wij samen een aanvaring hadden met de Nieuwe Noor, waar ik toen werkte. Door met benzinestiften tekeningen te maken op de klapstoeltjes in het café. Wat ons niet in dank werd afgenomen. Maar voor mij schepte dat wel een zekere band. En je bent dus eigenlijk ook begonnen met de picknicktafels op Pancratiusplein. En de wegafzettingen van beton waar je olifantjes en diertjes op hebt getekend. En zou je daar wat meer over willen vertellen? Ik vind dat, ik ben eigenlijk met die dingen begonnen omdat ik vond dat ik mijn stad moest aankleden. En ik vind eigenlijk dat de stad van iedereen is. En ik vind als mensen enorm lelijke reclames aan gevels kunnen hangen. Of gewoon de hele architectuur van de stad wordt gemaakt door alle inwoners. En dat zijn dus niet alleen maar de officiële instanties, maar ook wij zelf als burgers en zeker ik als kunstenaar. En toch, je doet het eigenlijk wel anoniem, want dat is het idee achter de guerrilla art, dat het voornamelijk om het kunstwerk moet draaien, als ik het zo mag zeggen. Dat is eigenlijk een manier van communiceren. Je communiceert met wat je doet en niet door de naam die eraan plakt. We zitten tegenwoordig wel in een tijd waarin de naam vaker belangrijker is dan wat iemand presteert. Maar gelukkig is er ook een andere tendens dat er inderdaad gewoon mensen waarderen wat er daadwerkelijk gemaakt wordt. Wat er daadwerkelijk te zien is of
te horen of te luisteren. En dat is dus wel wat er gebeurd is. Want heel vroeger, eeuwen geleden, was de kunstenaar stond eigenlijk in dienst van God bijvoorbeeld. En hij maakte kunst zonder daar een naam aan te plakken. En het was eigenlijk een soort van gemeen goed. En op een gegeven moment bijvoorbeeld in de Renaissance kwamen daar namen bij. En ging het ook om de kunstenaar zelf draaien. En vind je dat een slechte ontwikkeling? Ja, het moet nooit om de kunstenaar zelf draaien. Het moet altijd om het werk draaien. En dat is veel spannender. En het enige wat de kunstenaar doet, is hij leent je ogen of hij leent je oor of zo. Hij is de vertaalslag. Maar heb je het gevoel dat je wel je stempel hebt kunnen drukken op Heerle door middel van je werk als directeur voor Signe en je eigen kunst? Ik denk dat ik inderdaad wel, maar nooit in mijn eentje, altijd met alle mensen om me heen, die ik altijd heb weten om me heen heb weten te formeren en te enthousiasmeren en waar we samen dingen mee gedaan hebben, denk ik dat ik zeker wel een gedeelte van de culturele historie heb mee mogen opbouwen in Heerlen. En zie jij jezelf eigenlijk in die zin als een maker van de stad? Als een maker zie ik mij. En omdat ik toevallig in deze stad woon, uitzicht dat vaak in deze stad. Maar hoe toevallig is dat, Toon, dat je in deze stad woont? Eigenlijk is het... Ik dacht altijd op de middelbare school dat ik gewoon meteen nadat ik zou gaan studeren ver weg zou uitvliegen en nooit meer hier zou komen. Toch ben je gebleven? En uiteindelijk ben ik van al mijn geschwisteren hier gebleven. En die zijn allemaal wel uitgevlogen en ik niet. En waarom? Het is zo gelopen. Ik heb daar op zich ik heb daar wel even mee geworsteld. Gewoon dat je dan bij vrienden kwam die wel in Amsterdam studeerden. Want Amber heeft wel die keuze gemaakt. We zeggen van ik ga naar Amsterdam. Jij niet, je hebt de keuze gemaakt. Ik had hem gemaakt. Ik had al mijn spullen bij mijn ouders neergezet. Ik zou naar Zwitserland gaan. Ik zou daar gaan werken. En en op een gegeven moment kwam er hier weer een of andere opleiding die werd gestart. En daar dacht die ga ik dan nog even doen. En vervolgens begin je een bedrijf. En dat begin je op de plek waar je de meeste mensen kent. En dan blijf je. Denk je eigenlijk dat misschien wel de charme is van een kleinere stad als Heerlen? Dat je zelf nog echt als burger wat kunt betekenen en iets kunt neerzetten? Ja, ik denk dat daar heb je... dat gevoel heb ik wel altijd gehad dat ik in Heerlen veel makkelijker mijn dingen kan realiseren dan dat ik in een grote stad zou moeten doen waar je veel meer concurrentie misschien hebt of veel meer ruis ook. Hier kan ik heel direct... en ik ken natuurlijk ook het hele weefsel van de stad en je weet op een gegeven moment waar je moet zijn. Denk je dat er op een gegeven moment ook gebeurt dat veel meer jongeren hier ook blijven wonen? Dat het dynamischer wordt? Want je bent nu vervangen door Floor van Dijk als directeur van KUS. Nou, na 5 jaar vond ik het welletjes. En ik vond ook dat het goed zou zijn als weer een jong iemand het over zou nemen. En Floor van Dijk is inderdaad nu de directeur van KUS. En wat denk je dat zij bijvoorbeeld kan betekenen? Denk je dat er een nieuwe frisse wind komt met de nieuwe generatie? Ik denk dat Floor, dat hij dat echt heel goed weet op te pakken. Hij is gewoon wel iemand die weer een nieuwe generatie vertegenwoordigt. Maar jij blijft toch gewoon doorgaan, Toon? Ook met jouw guerrilla-acties, als burger van de stad blijf jij toch doorgaan met jouw acties, met alles wat je doet? Dit is wat ik doe. Dus wat je het doet. Is niet en jij, Amber, blijf jij ook doorgaan? Hoe vertaal jij Heerlen in jouw gedichten? Want je bent ook trouwens genomineerd voor de stadsdichter van Heerlen. Ja. Veel kritiek op omdat je dat je in Amsterdam woont. En hoe kan een Amsterdamse nou een stadsdichter van een andere stad worden? Ja, daar heb ik heel veel kritiek op gehad. Maar ik denk wel dat ik in die zin ook mijn band met Heerlen weer zou kunnen hervatten. Mm-hmm. En toch zeg maar dingen aan elkaar zou kunnen knopen. De dingen die ik in Amsterdam doe, juist door stadsdichter te zijn van Heerlen, elkaar zouden kunnen versterken. Ja. En ik vind het, door poëzie zou je ook de stad ook eigenlijk kunnen vormen. En in de zin van mensen op een andere manier naar de stad kunnen laten kijken. En je kan het op heel veel verschillende manieren doen. Jij doet de poëzie, jij doet er onder andere door kunst en verbindingen maken met die guerrilla-acties. En deze persoon doet het met graffiti. Graffiti heeft eigenlijk
2 definities. De ene is alles dat aangebracht wordt op muren. Dat is al van oudsher. Dus ook als je naar de Grieken en Romeinen teruggaat, is het gewoon het gekladder en het geschilder op de muur, op de straat. Maar in onze moderne tijd wordt graffiti ook gedefinieerd als zijnde alles dat met een spuitbus geschilderd is. Spuitbus. De potverf is een traag medium. Thermenmuseum. Ik zou zonder meer ervoor kiezen om meer gevels kleur te geven. Oker, roze, geel, wit, met kleur er doorheen. Nu en nog. James Jetlag is een bewust gekozen personage, een naam. Eentje die lekker blijft liggen, hangen, plakken. Iets waar mensen om kunnen lachen. Die naam die is ergens denk ik in 2005 ontstaan. Ik weet het niet meer precies, want ik had toen een hele zware burn-out. Daar komt wel die naam Jetlag vandaan. Omdat ik het wel vond lijken op een eeuwigdurende jetlag. Ik ben een jaar of 4 er tussenuit geweest voordat ik echt weer volledig functioneerde. Dorps, maar open. Niet zo gesloten dorpskernen waar iedereen elkaar op de vinger stikt. Zakelijk. Ik zou Heerlen voornamelijk groene kleuren. Koepels. Koepels is zo dichtbij nog en zo ontzettend hier. Eigenlijk ben ik als kunstenaar ook een zakenman, of in ieder geval ondernemer. Ik wil er namelijk mijn brood mee verdienen en van leven. Dat doe ik ook samen met mijn gezin. En dat betekent dat je goed inzicht moet hebben in wat je doet, waar je dat kwijt kan komen en hoe je dat aan de man brengt. Achterliggende gedachten, vooruitdenken waar je naartoe wil over een jaar of over 2 jaar en daar stap voor stap naartoe werken. En ik heb naast het schilderen van muren ook een handel in al het materiaal dat ik daarvoor verbruik. De handelsgeest zit er behoorlijk ver in. En, ik vind het een belangrijk onderdeel ook van het kunstenaar zijn. Het praatje, het vrienden maken, partners zoeken. Misschien wel 80% van alle succes zit daarin. Legaal. Het biedt veel meer mogelijkheden. Toekomst. Ik geef mijzelf de vrijheid om binnen een kader van een thema of een locatie wat dingen uit te proberen. En vaak zie je dat als toeschouwer niet terug als zijnde experiment. Ik heb er gewoon iets in zitten waarvan ik zeg dat wil ik een keer schilderen en kijken hoe dat uitpakt. En vrijwel iedere muur heeft zoiets of een paar van die elementen. Het enige wat echt belangrijk is voor mij is dat ik niet val in herhaling. Generaties lang hebben hier onder de grond gewerkt en allerlei magnifieke dingen uitgehaald om dit te maken tot wat het is. En daar mag best wel een beetje meer eer aan verbonden zijn dan afbreken, afsluiten, wegwezen. Ik was het niet. Ja, wat je met graffiti niet allemaal kan doen. Jullie hebben ooit een keer, geloof ik, een tentoonstelling gehouden over graffiti-kunst. Is het niet, Toon? Ja, we hebben een aantal keren op verschillende manieren daarmee aandacht besteed. Ook aan muurschilderingen. Ja. Dus weer iets anders als graffiti. Ja. Ja, nou, ik vond het in ieder geval heel fijn dat je bent geweest, dat je de gast was van Amber. Amber, wil jij nog iets zeggen? Nog iets kwijt? Ja, ik zou graag alle Heerlenaren willen oproepen om wat meer actief hier dingen te doen. En ook al mag het niet, doe het juist. Vooral als het niet mag. Ja. Dat kun je even amen, toch? Of niet? Ja, Toon zegt niks, heel wijzig. Dankjewel voor jullie komst. U bedankt voor het kijken. En volgende keer een nieuwe aflevering van Heerlens DNA. Partners van Heerlens DNA zijn gemeente Heerlen en provincie Limburg.